Goedemiddag alligeren en welkom bij het programma Doch het van Dwarp. Van harte welkom in de Westerheen. Mijn naam is Sietske. En mijn naam is Annie. We gaan er een ondernemende uitsturing van maken. Tijdens deze uitzending zitten er 4 ondernemende talanten bij u aan de tafel. Waar ben je? Ik ben Hilbrand. Yvonne. André. Johannes. Dirk. Dirk. En ik ga je nog al je oorwerk. Wat voor werk doe je Hilbrand? Ik werk hier bij de gemeente, de Antemendeel. En ik zit op de maaimachine. En dan? Ik werk bij de peuterspeelzaal hier in de Westerrijn. En wat voor werk doe je Dirk? Jorre. Sorry, wat wil je nou hoor? Ja, een beetje over de maand op tuinen en zo. Hier ik het even mis, hè? Ja. En wat voor werk doe je? Op de kinderboerderij in Dokkum. Oké. En ik bij de gemeente Kalmelo. Oké, hartstikke mooi. Vind je die werk een beetje leuk, Hildebrand? Ik vind het werk hartstikke mooi. En iedereen zwaait naar me. Dus ik vind het machtig mooi. Hier is al een vriendinnetje. Ja, die zit hier naast me. Nou, ik vind je een prachtig stijl. Bedankt dat we de Joet en wijzen willen en wie geeft je daarna niet. Dankjewel. Ondernemen hoeft net per se commercieel te wezen. Jonge mensen namen 3 man die al je smoor druk ha, maar een goed doel hier in de wedstrijd. Ik begin bij Sjoerd Boersma. Wat voor goed doel wat in het werk zo? Ja, ik ben hier namens de wielvereniging Autowebbers. En wij organiseren van 17 tot 20 mei een wielertoertocht naar de Mont Ventoux. De Mont Ventoux, dat is in Frankrijk of net? Ja. En is dat een tocht, dan weet het een klim of hoe moet ik me dat voorstellen? Nee, wij gaan er natuurlijk met de bus heen en het is een klim van 26 kilometer op mijn hechte van bijna 2 kilometer. En wij doen dat wij doen eigenlijk voor de sponsoring voor de AIDS-baby's in Zuid-Afrika. Dat is een geweldig doel. En hoeveel geld wil je hem daarmee ophalen? Ja, dat hangt een beetje af hoeveel mensen er uiteindelijk mee gaan. En wij gaan nog een liefst 30-tal deelnemers, daar komen er wel een paar bij. En zij kan zelf natuurlijk de sponsoring bij vrienden of familie of borden ophalen. En dan wordt het sponsorbedrag steeds groter. Ja. En als ze mij uitbaan willen, maar ze zich dan bij jou melden? Dan kunnen ze bij u bij de wielerclub Autowebbers kunnen ze hun melden. En als ze een beetje goed trainen binnen. En dan maken ze er een hele mooie 4 dagen van. Dan gaan we al vanuit. En gaan we nog andere activiteiten hier omheen om geld in te zamelen? Nee, dit is dus de eerste keer dat we sites eigenlijk op touw zetten. En misschien in het volgende keer dat we misschien weer een oordoel gelukkig kennen. Ja. Nou, zo geweldig wij. Succes ermee. En jou onder de wiels de microfoon terug aan Klaas de Bruin. Wat voor goed doel voor Tin Wurvenstal? Nou, wie komt hier mij dan Alp du 6. En dat is een evenement die in teken zit voor het KWF Kankerfonds. En dat is dit hier 6 juni. En de bedoeling is dat wij eigenlijk zo volle mogelijk geld ophalen. En dat we die berg eigenlijk maximaal 6 keer beklimmen kunnen, die dijs. Dat is wel heel vaak. Ja, inderdaad. Maar hoeveel mensen komen er aan? Dat doen we met een team van 11 mensen. Ja. En wat voor voorbereiding wordt daar na? Nou, het noordere klimwerk natuurlijk. We zijn al eens even met z'n allen naar Duitsland west te trainen. En we doen het natuurlijk in sportschool. Dus om u topfit daarheen te krijgen. En daar ben je klaar voor? Ja, dat moet eigenlijk nog wel wezen. Als er nou net klaar voor is, dan weet het er dan net wordt meer. het net. Nee. En heb ik een prutte oren erop te horen om geld binnen te halen? Ja, we zijn eigenlijk in ongeveer september, oktober begonnen. En ben we echt binnengekomen zitten hier. En we moeten dus ongeveer €20.000 binnengekomen halen, minimaal. Wow. En toch hulp van alle mensen uit het dorp. En de mensen die het enorm hulp maar hier. Ja. Dus die, we zijn er hartstikke goed mee hulp maar ja. Geweldig. Zonder hun hier net redden. Dat bedoel ik maar. Hey, succes ermee. Dat hebben we nodig. Dank u wel. Ik ga nu naar een man jong mij, Dirk Lapstra. Wat voor goed doel heeft een burger jou? Nou, ik sta hier voor HTR, dat is Hulptransport Roemenië Zwaagwesteinde. Wij hebben een stichting die bestaat dit hier 20 jaar, dus wij gaan voor de 20ste keer richting Roemenië met al die hulpgoederen. Dat is een geweldig jubileum. Wat is kocht al? Wat zei je? Dat is een geweldig jubileum. Ja, dit is voor de 20ste keer met 3 vrachtauto's vol met de oude ploeg die het in het eerste jaar de rek heen west had. Met een paar nieuwe chauffeurs, maar verder gaan we met alle oude mensen heen. En wij gaan naar 6 dorpen die we al die hulp
goederen En brengen. ik jij die met een jaring zullen. Wij zullen op, Jan, dat mag ik nog even vertellen. Op 4 juni zullen we hier een groot feest in de Westreen met haringhappen. Geert van Tunen weet er alles van hoe dat hier dan om een dag gaat. Dus ik wil eigenlijk alle mensen uit Friesland naar de Westreen te gaan op 4 juni om zo'n uur. Nou, bij deze mensen al je komen. Ik sta hier bij de zanger van jou, dat is Trines. En Trines is de broer van Seert. Trines, hoe lang jongst u al? Nou, eigenlijk al jaren, maar de laatste 4 of 6 jaar eigenlijk wat professioneler. En wat is de allergrootste hit? Ik denk dat het mijn tweede singeltje best is, Onverwachte Liefde. Oké. Speel je een instrument? De microfoon. Is dat een instrument? ja, iets zoals ken ik net. Dus, Oké, duidelijk. Wat voor versje kost je het voor die song? nou, ik hier betaald van iedereen in de Westreen, die kennen eigenlijk Romy. Dus ik denk, daar hier ik een plaatje van opnam. Een medley van een paar versjes van Romy. Ik ben heel benieuwd. Succes! Ja, dankjewel. Neem deze gouden ring van mij, voor altijd samen, ja dat zijn wij. Alle tanden gaat voorbij, maar jij blijft bij mij. Ah, ik zag jou voor de eerste keer en wist toen wat ik wou. Nee, nooit wil ik een ander meer, dat meisje wordt mijn vrouw. Neem deze gouden ring van mij, voor altijd samen, ja dat zijn wij. Alle tanden gaat voorbij, maar jij blijft bij mij. Neem deze gouden ring van mij, voor altijd samen, ja dat zijn wij. Alle tanden gaat voorbij, maar jij blijft bij mij. Ah, ik heb er eerst ik nog. Ah. Geweldig, hè? Ik was de eerste keer verliefd, ik laat je niet meer gaan. Ik wist niet of geluk en liefde voor ons zou bestaan. Je zei vanaf de eerste keer, ik hou van jou alleen. En ik wil voor mijn hele leven altijd bij je zijn. Ik voelde mij een kleine keizer als ik bij je was. Alleen bij jou heb ik gemerkt hoe mooi verliefd zij was. Je had me vaak gezegd, wij zullen altijd samen zijn. Dat het niets tussen ons zal worden, zal me duidelijk zijn. Ik voelde mij een kleine keizer als ik bij je was. Dat is helaas niet zo geworden, mocht niet zijn. Ik voelde mij een kleine keizer als ik bij je was. Alleen bij jou heb ik gemerkt hoe mooi verliefd zij was. Je had me vaak gezegd, wij zullen altijd samen zijn. Dat het niets tussen ons zal worden, zal me duidelijk zijn. Ik voelde mij een kleine keizer als ik bij je was. Dat is helaas niet zo geworden, mocht niet zijn. En met de volgende hebben we natuurlijk aan al je meiden man. Oh. Ik was nog jong en zo speelde ik bij een klein station. Het geluid van de trein, dat vond ik zo fijn, puffend langs in het perron. En dan gaat hij. De trein uit Memphis. De trein uit Memphis. Jij ging snel voorbij, de weg van mij. Ik heb het al een keer. De trein uit Memphis. De trein uit Memphis. Jij ging snel voorbij, weg van mij. Hij ging snel voorbij, weg van mij. Dankjewel.
En al je tot mooi jongen vanzelfs in de manege van de wedstrijd, hè? Dankjewel. Trines, bedankt. Het was hartstikke mooi. Wij gaan verder met Roegerink. Een hele goede middag. Dit is het wedstrijdernijs met mij, Roegerink. Je had het misschien van jaar, maar het is nu toch echt officieel. We krijgen een inburgeringscursus van de wedstrijd. Je moet denken aan de taal, want ja, we gingen vroeger de goenen en we hadden bolen. En de taal is toch wel heel erg belangrijk voor ons. Ik mag een beetje behendig wezen met een mes. De wedstrijd keerpje, dat moet in je zetten, maar dat kan je ook wel leren, ja? Bij ons leer je dat al een keer wel. Als je nou een harde kind bent en je wil naar de wedstrijd komen, dan hebben we een aangepaste cursus voor jou. Want dat wil je net zomaar naar de wedstrijd, hè? In Oornees, de eerstelijke roemwij is inmiddels online. En uiteindelijk wordt deze verlengd aan de zwemmer naar de centrale as. Daar zit nog een hekkelpuntje, want in verband met de onlees van de Nieuwe aan de zwemmer, omdat van een week een misbruik maken is voor de bastards van het breiergeld. Die gaan ze jatten. Die is natuurlijk voort. We horen je op de hechte van het neus daarvan en dan geven we op naar het filmpje. On het morgen. Nou, goedemorgen. Hoe is het bij die? Oh, hier krijg je de hand maken met haren. Wat wordt al hier, hè? Jongen. Och heer, samenleving, doe je dat? Varkens, Rietke, doe je dat? Wat doe je? Ik hier een mooi jasje zag van Joen. Nee, maar eens even zien wat ik in de koffer heb. Of van Joen? Ja, bergen nog. Als het even komt, ik heb wel wat voor in de koffer. Ja, nou zeg eens even, chef. Kom maar even mee. Dan maar eens even komen, maar eens even zien wat ik verdien, ja. Nou, ik ben het wordt wat weer, hadden het helemaal niet verdiend. Dat is even zien. Een hartstikke mooie Salomon Levybroek. Just het wel? Van Zandje 95. Hagel, nagel, nee. Ja, volgens mij komt er uit Zandje 94. Hoe komt dat nou bij? Nou, zo'n ouderwets Leer, ik ben wereldwijd bekend. Salomon Levybroek. Just hem? Hier leidt en volle meer handel verdiend. Is dit wat Sietske valt er die lastig deze man? Nou, een beetje wel, ja. Was toen wel even zien als je gauw die winkel even opkomt? Wat ben je nou dan? Ik ben hier de baas van deze winkel en of de keer is je mooi knap naar je setje, of de pakst de boel in en gaat je gauw weer weg. Ik heb al de meeste handel van die beste jongens. Splinter naar je voetbal gewoon, makkelijk en al. Je bent een beetje dateerd, maar kost je weinig. Zul je wat doorzien? Salomon Levybroeken. Hast u hier in je Salomon Levybroek hier in de winkel? Nee, gelukkig net, want als ik naar deze joch en dan denk ik wat wij hier verkeerpje, dan denk ik dat het wel een beetje moderner is dan wat bij jou in de koffer zit. Even bij de tijd blijven. De vrouw, je bent er helemaal slecht op. Hast het van de week op de televisie zien? Mag je even zien? Dit jeurtje. Waar het dit jeurtje? De vrouw je rende de kroon voor. We doen die koffer even dicht. Oké. En je verdwijnen hier of je keer je een pakje kleren. Nou, samenleving, dit is van opknappen. Dus even een nice setje kleren. Nog eens vaker, dit heb ik zo even net zeggen. Hoe lekker dit dan, hè? Oeh, heren, hoe komt het er nou bij? Dit liep het nergens naar. Van mijn man maar eens even wat oors proberen. Zal ik eens even wat oors pakken? Ha! Ja! Dit maakt het ook wel. Samenleving, dit is krijgblad. Nou, ik denk het met niks. Steert hij goed? Ja, dat zou je doen, maar het is gewoon geen man. Zo hip als wat. Weet je dat, hè? Prachtig. Nou, dan met mijn oren geloof je maar wat eraan. Hé, wat is dit nou? Hé, mijn cliënt, wat is dit? Hé, hier komen we doen! Aanblijven doen! Nou, je zegt het wel, de wedstrijd is een ondernemend dorp. Jongen is in traaien ondernemers. En maar elk gaat natuurlijk even over een onderneming gaan. Jongen is de bakker, Heslinga, vertel eens, hoe is het om te ondernemen in de wedstrijd?
Nou, dat is heel goed, hè. De mensen die houden je van nieuwe producten die we ontwikkelen. Daar ben we druk mee bezig. We hebben momenteel een hele gloednieuwe bakkerij gebouwd. Dat we kennen we zien. We hebben het zo'n een prachtig resultaat. En komen er alleen nog eens trainers, of ik mensen boeten in het dorp? Ze komen oerlwaai. Je kunt net zo raar bedenken, maar ze komen oerlwaai. Nou, dat ik uitdagend lijkt het me. En valt er prijzen te winnen? Er vallen voor uw beroep ben er altijd prijzen te winnen. Hè. Je kunt maar vakwedstrijden mooi doen en dergelijke. Dus ja, dat zit wel goed, dacht ik. En dan hebben we zo mooi? We doen heel vaak mooi. We zijn al 2 keer Fries kampioen zoekerballen geweest en dat soort dingen. Dus we zijn goed bezig. Nou, geweldig. Dat klinkt goed. Ik ben nu weer naar een van onze slagers. Waar bist je? Ik ben Albert Dantema van de slachterij hier in het dorp, Dantema. En wat wist je ook van het ondernemen in de Westrein? Nou, hartstikke mooi natuurlijk. Het is een levendig dorp en bij mensen die mij graag goed eten. Dus dat zou je in de stad net zo bot, maar hier mij ze goed eten, een gezonde levensstijl gaat zeer. Dat is een goede zaak voor de handel. En ben er weer met prijzen te winnen? Jazeker, ik heb het prijzen mij genomen, ik heb bijna een wedstrijd mee in. Van mijn betreft even, ik ga dus mij 1 noemenvrije producten mee in, dat is dit segment eigenlijk. Het houdt in dus producten zonder conserveringsmiddelen en toevoegingen en smaakversterkers. En je kunt zo beginnen. Ja, er zijn heel veel voedselgerelateerde ziekten op heden. Dus ik had dus, mijn auto even alles in de tank smitten, dan reed die auto op een gegeven moment niet meer. En zat mij niet naar. Dus je moet gewoon goed zien wat krijg je binnen. Dan ga ik dus een hele vleeswaren en een wastelijn ontwikkelen, zonder conserveringsmiddelen, zonder eennoemers. En dat brengt nog een man bij mij in de winkel, maar ook in steeds meer supermarktjes. En je kunt het herkennen onder dit logo. Dat is een nieuwe trendhak in de gaten. Dat klinkt me goed. Bedankt. Ik hoor een Rijnse Riemersma, een van onze orenslagers. Vertel eens, wat wist je ook van het ondernemen in de Westrein? Ja, het is hartstikke mooi. Mijn ouders hadden een slachterij samen met mijn oom en tante. En ik ben er werkzaam in. En nou ja, een praatje met in de winkel vind ik prachtig. Dus ja, en wie slacht je nou zelf. Dus het ambachtbuurt is nog ja, heel mooi. Dus, Hartstikke mooi. En ga je met wat prijzen won? Ja, zeker. We hadden met de spekkerrollade hebben we goud met stijrhellen. Dus met rundeleren hebben we goud hellen. En pain de Provence, dat is een gebraden gehakt. Daar zit siepels in en met paprika, dat is een nice soort product. Geweldig. En ik begreep als een handelsje bij die gast. Ja, klopt. Ik hier begreep dat Levi die moet hier ergens wijzen, dus ik hiek nog een aardig ietsje voor hem. Nou Levi, kom maar op. Wat is hier toch van mij? Och heren jongen, dit is een aardig idee. Wie is ontje dan? Belgenoor. En wat moest er mij? Wat moest er voor? Ik wil altijd terug, hè? Ik wil ook zien dat je net met die eet. Oké, Belgenoor. Ik ga niet voor die jongen. Alsjeblieft. Nee, ik ga nou hier, maar dan was even voorzichtig, want dit is een slieper nou, ja? Dit is een slieper. Het is leef weg nou. Alsjeblieft jongen. Ik ga je nog hier, Wat even alsje. Alsjeblieft jongen, Christine erbij. Al je mooie handel als Johan. Moordman. Man, hartstikke bedankt. Wij kunnen zien je mag leefde van je pakka. Wat is liefde, als er net één is die om die jouwt? Wat is liefde? Wat is liefde, als er net één is die om die jouwt? Wat is liefde? Jouw het joch leert het strelen. De vrouw is zo mooi. Help me oor om te vielen. Streel liefde in droom. Liefde is begin van de toekomst. Liefde is de wij om te gaan. Liefde is de steen om mij te bouwen. Om leven spaarloos te gaan. Wat is liefde? Als er net één is die om die jouwt. Wat is liefde? Wat is liefde? Als er net één is die om die jouwt. Wat is liefde? Jouw het joch leert
de strielen. De brood is zo mooi. Helpen oor rond de vielen. Strielen in droom. Liefde is het begin van de toekomst. Liefde is erbij om te gaan. Liefde is de steen om mij te bouwen. Om levensvaartloos te gaan. Ja, wat is hier te rijden? Ja, nou, dat had hij zijn. Ja, dan ben ik eindelijk een keer mij naar de wedstrijd. Wat deed je te doen? Nou, hier is van alles te doen, maar ze hem niet heen zitten. Ach, heer, hier die gekke kerel komt. Niet al je keren, maar dan was het weer jaren, waar zal dit betalen? Waar betalen het al een jaar? Nou, dat doet die Salomon Levy, zeg. Salomon Levy? Ja, maar die man in de... Oh, die waarom kwam, hè? Maar stop, hoor. Die heeft gereclamineerd. Dat is Ja. En die betalen het? Nou, tenminste, die wie vroeger in zijn leven wie trekt een extra, hè? Alles wat glom, dat pikte er, hè? Dat zo? Ja, dat had er in de groenstapper, dat bij al je goud, ja. En toen werd het net een kwartje wurg, hè? Nee. Nou ja, nou het goud hartstikke duur, daarmee dat ik bij weer omkwam, ja. Oh. Maar hier maakt voor, ja, want je zat daar in de wedstrijd. Ja, dat is zo net. Ja, dat alles al. Hé, dat zo? Ik had er wel wat van, ja. Slucht op vooral. Echt, ja, Wat slim bezig. Ja. Maar ja, dat mag zelf wel, ja, dat zit hem in de game. Ja, nog zal er wel niks aan doen. Nee, het zal er niks dat ben je al je verjaardag, had ik nog dat ik veroorzaken. Nee, toen had hij shit van gauw, dat ben je. Oh, nou ik ben hem dan net zien kan. Nee, maar dat is wel best een keer, hoor, ja? Ja, nou, Nou, maar die man begint te wezen. Die man begint te wezen natuurlijk. Ja, dat is wat nice.